In 1942 speelde zich dat af dat mijn ouders zijn opgehaald. Ik ben bij dat Joodse gezin in huis gebracht. Ik ben in Westerbork gekomen. Die Joodse mensen, oude mensjes, zijn 2 dagen daarna op transport gezet en nog 3 dagen daarna in Auschwitz omgebracht. Mijn naam is Alfons Catan. Ik ben geboren in 1930. Met mijn ouders heb ik hier geleefd van, geloof ik, 38 tot 42, toen mijn ouders zijn weggehaald. Ik ben, zoals gezegd, met allemaal beschermengeltjes op mijn schouders de dans ontsprongen, want daar was ik aangeland. Mijn tante heeft de Duitsers weten te bewijzen dat ik geen Jood was. Hoe deed ze dat? Mijn vader was zwaar invalide en zij heeft bewezen met onder andere een geweldige huisarts die we hadden, dokter De Boer hier op de Spanjaardslaan. Die heeft een mooie brief geschreven dat ik onmogelijk van de invalide meneer Catan een zoon kon zijn. En mijn tante is daarop door gaan borduren. Die heeft ontdekt dat mijn voornaam is Alfons, dat ik een onecht kind was van een katholieke Belg. Die was inmiddels... Nou, ik ben blij dat u erom lacht. Ja, het is inderdaad mijn wenning, maar goed, ja, dat vind ik dan even ondergeskikt onder het uiteindelijke doel van dat te vertellen wordt over de geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog, wat er gebeurd is in de Wereldoorlog en dat we dat herinneren kunnen. Uitstekend initiatief, niet alleen origineel, maar net op dit moment, in deze periode, dat schrijf ik ook in mijn boek, is duidelijk dat we in de educatie veel te weinig aandacht wijden aan het verleden en helemaal niet meer de symptomen zien die vergelijkbaar zijn tussen de 2 wereldoorlogen. Met andere woorden, we gooien de waarschuwing een beetje opzij. En dit initiatief dwingt in ieder geval bekendheid te geven aan wat er is gebeurd en wat we er nog mee zouden kunnen doen in de vorm van een les.